Die Frenti Rutu Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Rutu famiri. Die Frenti Rutu familie, Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Goedendag. Volkspartij Leefbaar Suriname, VLS. Oost-West-verbinding 87, ten Beerzorg. Paramaribo, 29 april 2025. Aan de voorzitter, de ondervoorzitter en leden van de Nationale Assemblée van de Republiek Suriname. Onderwerp: aanbieding petitie inzake de aantasting van de rechtsstaat en het kiesrecht van burgers door de uitsluiting van Volkspartij Leefbaar Suriname in het verkiezingsproces op resortsraadniveau. Geachte voorzitter, ondervoorzitter en leden van de Nationale Assemblée. Met groot respect voor uw ambt als vertegenwoordigers van het Surinaams volk bieden wij de Volkspartij Leefbaar Suriname VLS deze petitie aan uit naam van bijna 100 burgers wier passieve kiesrecht op onrechtvaardige wijze is ontnomen. Feit en relaas: het Hof van Justitie heeft in haar beoordeling erkend dat de ingediende deelnemerslijsten van de Volkspartij Leefbaar Suriname voor de resortsraden voor de verkiezingen op 25 mei 2025 juridisch geldig zijn. Desondanks heeft het Hof van Justitie op onbegrijpelijke en niet feitelijk onderbouwde gronden besloten om onze RR-kandidaten voor de resortsraadverkiezingen uit te sluiten, verwijzend naar een vaag maatschappelijk belang. Wij stellen vast: er zijn geen objectieve feiten of juridische argumenten gepresenteerd die onze deelname onrechtmatig of schadelijk zouden maken. De uitsluiting is gebaseerd op insinuaties, vermoedens en subjectieve interpretaties, niet op concrete bewijzen. Integendeel, de maatschappelijke onrust en het verlies aan vertrouwen in de rechtsstaat wordt juist veroorzaakt door deze uitsluiting. Aantasting van het rechtsgevoel. De VLS als legitieme politieke organisatie is opzettelijk en systematisch buitenspel gezet. Hierdoor zijn niet alleen onze fundamentele rechten aangetast, maar is ook het passieve kiesrecht van onze kandidaten, gewone burgers die zich via legale weg verkiesbaar willen stellen, zonder deugdelijke rechtsgrond ontnomen. Het handen van het Hof van Justitie heeft een precedent geschapen waarin de rechterlijke macht niet oordeelt op basis van feiten en wet, maar op basis van subjectieve maatschappelijke overwegingen. Hierdoor is het vertrouwen in de objectieve, onafhankelijke rechtspleging ernstig ondermijnd. We zijn een politieke organisatie, een essentieel onderdeel van het democratisch proces, waarvoor juist een bijzondere bescherming geldt onder de grondwet van Suriname en internationale verdragingen. Gevolgen
De democratische rechtsorde is geschaad. Het vertrouwen van burgers in eerlijke en transparante verkiezingen worden verder ondermijnd. De uitsluiting vormt een gevaar. Precedent waarin willekeur boven recht wordt gesteld. Onze eisen, wij verzoeken en eisen met klem van de Nationale Assemblée dat zij deze aantasting van het democratisch proces krachtig veroordeelt. Dat zij zich inzet voor het herstel van het recht op vrije politieke participatie voor alle burgers en partijen, inclusief dat de VLS mag meedoen op resortsniveau op 25 mei 2025 in de 5 districten waar ze is uitgesloten. Dat maatregelen worden overwogen om herhaling in de toekomst te voorkomen, zodat verkiezingen werkelijk vrij, eerlijk en transparant zijn. Slotopmerking: de Volkspartij Leefbaar Suriname VLS blijft zich, ondanks deze ernstige belemmeringen, vreedzaam en krachtig inzetten voor de bescherming van de democratische rechtsorde in Suriname. Wij vragen u dringend om ons standpunt serieus te nemen en gezamenlijk te waken over de fundamenten van onze rechtsstaat. Met de meeste hoogachting namens de Volkspartij Leefbaar Suriname VLS, de heer Dr. Robert Wishnudar, de politieke leider van Volkspartij Leefbaar Suriname. Ik wil de zekerheid dat ik die handen kan van. Dank u wel. Dan gaan wij ons nu netjes terugtrekken en dan bieden we de media zo meteen ook de ruimte om vragen te stellen aan de mensen van Volkspartij Leefbaar Suriname. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan.
Promotion organiseert Kitty Kotti Boatfeest. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attention!